gaat 's morgens vroeg van huis en komt 's avonds heel laat weer. Je voelt je koud en rillerig, want het was die dag slecht weer. Dan stap je uit je auto en je dochter komt eraan. Ze vraagt dan met haar kinderlijke stem: papi, hoe is het vandaag gegaan? Oh ja, het is een zegen om vader te zijn. Over een gezin, al is het groot, al is het klein. Als je maar gezond bent en je werk gewoon kan doen, dan ben je een rijke man, ook al heb je geen miljoen. Je vergeet die koude dag dan snel, als je je kind weer ziet. En zegt dan: meisje, het ging goed, al meen je dat ook niet. Je gaat dan samen gauw in huis, je vrouw heeft het eten klaar. Dan voel je de gezelligheid, want je houdt veel van elkaar. Oh ja, het is een zegen om vader te zijn. Over een gezin, al is het groot, al is het klein. Als je maar gezond bent en je werk gewoon kan doen, dan ben je een rijke man, ook al heb je geen miljoen. Er zijn ook van die mensen, ze hebben heel veel geld, maar toch willen ze altijd meer en raken niet uitgeteld. Ze kunnen alles kopen, wat hun oog maar ziet, maar gezondheid, geluk en liefde, nee, dat koop je echt toch niet. Oh ja, het is een zegen om vader te zijn. Over een gezin, al is het groot, al is het klein. Als je maar gezond bent en je werk gewoon kan doen, dan ben je een rijke man, ook al heb je geen miljoen. Dan ben je een rijke man, ook al heb je